En die oudjes, die zeiveren, hè. Die zeiveren tegen dich. Ik kost dus weg de muziek door mijn dupjes nog bijna niet verstaan. Ja, ongelooflijk. Ja, ik weet het niet. Het lijkt wel of ze geen WhatsApp hebben of zo. Ik weet het niet. Maar ja, ik kom toch niet boeten om daar een beetje met Angerlu te gaan vertellen. Daar heb ik toch gar geen zin in. Dadelijk zeggen ze nog gaat druk. En Oh ja. dat risico loopt er nu, want we moeten nee. met de bus op pad. Oh, het openbaar vervoer. Daar heb ik zo'n hekel aan. De staps in waar ze niet woont en de staps uit waar ze niet zijn moest. En ondertussen zit ze de hele weg maar te wachten. Ja. We moeten er toch aan gaan geloven. Kom maar eens kijken wie dat gaat in het bushuisje. Ja, dat zie ik ook. Ik heb niks aan mijn ogen. Wat een herrie, zeker. Die jeugd op vandaag, die stuit niet meer op voor oude lui. Sterker nog, die zijn ons nog niet in stand. Hallo! Hallo! Die houden mij. Allemaal een heurapparaat en nog geen contact. Kom Piet, dan zetten we ons maar samen op 10 uur later. Voorzichtig. Even draaien. Nog een beetje. Ja, de hand erop doen. Hè. Ja. Doe weer. Maak een beetje aan. Piet, jongen, maak ze toe. Goed dat ik dich help. Zet goed is dan maar. Ja. Kijk het weer. Zeg, kan dat niet gaan stellen? Ik krijg die heurapparaatjes niet goed. Nee, ja, ik heb mijn apparaatjes om te horen op het nachtkastje laten liggen. En nog klinkt het wel. Die kennerie, die komen er nog wel achter. Over 10 jaar hebben ze echte apparaatjes in de oren, zo wie weer. Dan horen ze niks meer. Huh? Kijk, jong, die twee zijn opgestaan. Alles maken ze kapot. Nu kennen we elkaar niet meer, man. Dan heb ik het. Tju, te laat. Dan maar in de achterhoed, ja. Weet je wat, ik neem er wel later mee. Ja, dat zou wel moeten,
want dat heb ik niet gezegd. De goede Manuele Boschal. Is dat de buschauffeur? Ja, ik vind hem wel erg aardig. Hier dat is goed. Zo. Zo. Even kijken. Eindelijk rust. Kunnen we hier ook even zitten? De volgende bus komt wel achter een kwartiertje. Hopelijk hebben we dan morgen weer plaats. Busje komt zo, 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 busje komt zo. Er wordt een terugjagen en het busje komt zo. Ja, met de bus is niet alles, maar ja, met de auto ook niet trouwens. Ik ben nu zelf wel met de auto hier. En ik reed dus over de A2. Maar ja, ik kreeg gewoon genood. Ja, ik denk, ja, wat moet ik nu doen? Ja, ik kijk of jij mij zo. Ik denk, ik zet toch even de auto aan de kant. Dus ik zet me achterdoor in de berm. Steun in een keer een ples neven me. Zit er papieren? Ik zeg, nee, ik doe dat wel met een plukje gras. Dat geeft best. Ik ben niet al gewend gebleven, hè. Maar ja.